Maar ik zeg, vroeger stond hij onze kaas. Ja. Ziet je vroeger Gerleneers geweest of zo? Mijn elders had een bloemenzaak en een kwekerij. En nou ja, toen kwamen we op een gegeven moment weer het eerste huis in het Groenveld. Dat was allemaal glazen kasterbingen opgegroeid tussen allemaal de kerst. En dan had ze dan de boomgeerd eigenlijk staan. Daar hadden we het huis, want dat is nog de laatste overblijfsel, de perenboom. Dat is een boom van, schat, jaren 40, jaren 50. Maar dat is de laatste nog, want er stond een ganse rij en hier stond een ganse rij sterappelen en door sterappelen en ik weet niet wat er nog meer Dus eigenlijk is het Groenveld, de woonwijk die het nou is eigenlijk... dit is eigenlijk het eerste huis in het Groenveld. Het eerste huis van het Groenveld. Want ik had toen ook al steeds wie dat allemaal kwam. Ja, de onteigening. Daar heb ik steeds op het dak steeds foto's te maken rondom. Dat is ook zo de buurt Greuien eigenlijk. Want dat was, ja, de eerste berkeet dat ze geroven. Dat was toen nog lekker, was kosten zwemmen. Alleen ja, toen ze steeds de pomp uit. En dan ging dan zetten ze de pomp aan. En dan ging dat water omleer. Ja, dan is lekker water weer en dan kan ze niet zwemmen. Dat is ook niks. Nee, maar dat is zelfs een ja, wat is het? Een pagode? Inderdaad, dus even een viervergebegos. Ja, een vierverke gebouwd. 15 meter bij 5 en dan 3 meter diep. Hey, en als het dan in Japan zit bijvoorbeeld, Ja? wie zorgt er dan voor die visjes? Dat gaat gewoon allemaal vanzelf door. Ja? Dat filterhoest, dat gaat allemaal automatisch. En dan, dan kijk dat eten tot ik 2 weken of een week gaan eten krijgen, dat is geen probleem. En wie woont hier nog niet? Mijn dochter. Die dochter? Ja. Waar is die nou? Ja, dat is de stad in. Oh. Ja, Sloterdijk hè? Ja. Is het gezellig in de stad? Hey, wat is voor dich de fascinatie rondom die vissen? Wanneer is dat begonnen? 97. Toen heb ik voor het eerst een vierverke gebouwd. Toen woonde ik nog in Tegelen. En ja, ineens, ik had toen een bloemenzaak in Duitsland, altijd maar zo van, ja, met een horloge. En toen ging ik ineens langs de viever. En als mijn vrouw me kwijt was toen, dan loop ik langs de viever. Te knikkenbollen. En gewoon de rast die het uitstroolt. En en toen ging ik over op die kooi en dat wordt steeds gekker. Ja, Wat is de symboliek van de kooi in Japan? Ja, kracht. Dat is altijd de kaper die tegen de waterval opzwemt eigenlijk. Hè. En dat, maar goed, het is... Geef toch even geen aandacht. Geef toch geen aandacht. Wie je met mij gepraat en niet met dich? Ach, dat is het Op zich bestond. Dat is normaal. Ja, dit is hem, denk ik. Nou, je zou net voor de raam. Je hebt een in de broed zitten kijken. Zo een inketsje voor de raam. En dan is het echt zoiets van wat, hè? Berke, kom eens hier. Kom eens hier. Hey. Ja, dit is zo'n gek ding. Zeg, hè? Dat ziet er raar uit, hè? Maar dit is het symbool van kracht. De kooi in Japan. Worstig dan in zo'n cultuur, als de Japanse cultuur, ook gerespecteerd? Omdat het een van de weinige is die mag jureren. Ja, op zich wel. Maar vooral, ja, de rest van de wereld eigenlijk. Kijk, want ik kreeg heel veel uitnodigingen om te komen jureren. En ja, en dat klinkt allemaal leuk. Alleen het probleem is, dan moet je altijd zelf een ticket betalen. Dus geen reiskostenvergoeding? Nee. Kijk, en als je doorkomt, dan halen ze zich wel vreemd met een hotel en zoiets allemaal. En dat leed eraan wat voor land dat ze komt. Want ja, bijvoorbeeld in Azië weer dat verwacht dat ze vrijdag komt en dat ze zondag naar de uitgeest. En in Zuid-Afrika dan gewoon een keer en dan blijf ik 2 weken. En dan regelen ze alles. En dat is gewoon het leuke op zich wel. Dit is een van de 10, zei ze net, westerse westerlingen die mogen jureren.
Waar kijken ze dan nog? Bij zo'n, waar jureer ze op? Nou, op van alles. Weer, denk even stil. Kijk, ik ben een leek, hè. Voor mij zien die er allemaal hetzelfde doet. Kijk, het gaat in eerste instantie het belangrijkste is de bouw van de vis. Wie de vorm is. Dan, nou, en dat is gewoon, ja, daar zit, ik zie gewoon wel een beetje wat regels voor. Dan is er dan nog de huidkwaliteit. Wie is die huid? Uit de glansen echt wat. Dan komt er nog eens een keer zoiets als het patroon. Kijk, er zitten patronen op. Van wie is dat patroon? Ja, en dan is het laatste nog van wie verhield de vis zich. Als, wie zwemt en dergelijke. En dat gewoon alles bij jij in. Nou ja, het is ook niet iets wat ze snel doen. Dus ik heb dat ik dat bereik heb, dat Certified Judge, daar heb ik 20 jaar over gedaan. Wow. En dan ben ik, nou, alleen voor dat laatste gedeelte, alleen al 7 keer van naar Japan moeten vliegen. Voor een lesje van 2 uurtjes. Maar ga je bijvoorbeeld ook in bij de Kasteeltuin jureren? Nee, dat mag ik niet. Dat mag niet? Nee, dat ik een Nederlands jurylid ben. Omdat ze een Nederlands jurylid ja, mag ik niet een Nederlands jureren. En dat is in principe dan eigenlijk de vissen zoals kennen die erin gezeten weer. Oké. Maar Aarsen, dat heb ik wel 12 jaar georganiseerd. En hoe lang is dat al? Sinds 93. En ik ben daar 2001 begonnen. Dan hebben we dat echt laten groeien tot 20.000 bezoekers, 24.000 bezoekers. En 200 stands. En ja, daarna is het weer eigenlijk, ja, nu is het een beetje avondkleden. Maar is ook de populariteit van het kooigebeuren in Nederland wat overzien top hen? Ja, dat, aan de ene kant wel, maar aan de andere kant, als die mensen die vivers bijvoorbeeld plekken, die folie erin lassen. Dat duurt een half jaar voordat ze er een is. Dus er werden nog zat vivers gebouwd en ook met die kooi. Alleen ja, inderdaad, nou, met die energiekosten, ja, wordt het niet echt vrolijk. Ik zeg maar, ik heb een groot huis, door heel zuinig met stroom. Ja. Maar ik heb het verbruik van een 4-persoons huishouden. Door die jongens? Door die jongens, ja. En meisjes. En meisjes. Ja, en dat is, kijk, het kost gewoon geld. Kijk, dan heb ik nog met het water, dat ik dus allemaal grondwater gebruik. Dus dat valt dan alweer mee. Maar er zijn ook mensen die de vijver verwarmen. Nou, die wil ik helemaal de stroomrekening niet. Of ja. Maar kunnen die goed tegen? Ja, ze hebben het liever als ze gewoon gaan ze door een beetje warmer zitten. Maar ik heb zoiets van, het moet ook werk niet voor de puntje van de MLU. Hey, net zei ze over de apparaatjes die ze voor die huur nodig is. Wie is dat dan ontstaan door te veel en te lang naar harde muziek luisteren? Daar kwamen ze nou achter met die operatie, een soort van, nou ja, ik kan het een beetje vergelijken met aderverkalking, maar dan in het slakkenhoes. Dan kunnen we leuks gekalk over die trilhurkers hier. Dus ja, die registreren dan trillen die niet meer zo hard. Dus ja, nu heb ik dan dat implantaat. En dit is 16.000 trilhurkers, was ze bij luisters. Ik heb er nu 16. Aha. Ik kan ze even vergelijken met de eerste digitale foto van 10 kb. En nu van 10-20 gig. Ja, ja. Ja, zo huur ik dus. En dat kan ze niet periodiek schoonmaken of zo? Of ja, dat zei ik toen ook tegen de dokter. Want er gaat er wat erg in, dan zijn we klaar. Maar dat was toch niet zo makkelijk, dachten ze. Goddomme. Ja. Maar kan ze dit goed helpen? Ik kan me toch ook mee helpen. Maar het is alleen inderdaad, ja, net als bijvoorbeeld, ik ben vroeger echt een vastenavondsbiers geweest. Maar dat hoef ik nu niet meer te doen. Te veel geluid. Als ik in de kroeg kom, stond ik er gans alleen. Als ik op de parade stond, als het er gans vol is, stond ik alleen. Want ik kan me niet meer praten. Ja. Terwijl, ik kan praten met dit. Maar ik kan niet duren wat ze terug zeggen. Tot slot, de vertels van de burn-out. Toen ben ze die veugelusjes gaan maken. Wie is het nou met die? Ja, goed. Ja? Ik ben met mijn dochter nog een zaak begonnen in de Bloemen. En nou ja, ik werk voor hem en dat gaat super.
Ja, nee, die hebben gewoon maar op de veiling meer groothandel iets. Oké, samen met die dochter. Ja. En dat gaat goed? Ja, dat gaat super, boven verwachting. Nou, toch nog een beetje Sorry? op zijn puurtjes terechtgekomen allemaal. Ja, zeker. Grenzen goed in de gaten houden, hè? Dat? De grenzen. Oh ja, dat zeker. Nou, maar dat is, ja, kijk, ik had gewoon ik zou dan Beer! Is die tot te blaffen? Ja, ik zou dan in het kooi voor. En, nou ja, ik holde heel veel klanten binnen voor de baas. Alleen zo op een gegeven moment, ja, het ging me een beetje te veel als loonslaaf gebroken. En ik ging dan steeds bij mijn klanten lopen etteren en dan ging de problemen veroorzaken, die kon ik wel oplossen. En ja, op een gegeven moment dan is er zoiets, en hoe is het zat, bekijken maar en toen knapte er wel. Nou ja. En hoe is zijn eigen baas? Of is die een dochter? Ja, mijn dochter is baas. Dochter is baas? Ja, en ik werk voor hem. En dat zegt me allemaal geen klote meer. Ik vind het leuk dat het bedrijf goed loopt voor hem. En dat, ja... Dus dan gaat hij ook al voor die kinderen eigenlijk achterlaten. Dus nou, daar ben ik ook mee bezig nu. Hey, Toen, bedankt. Laat het goed gewoon. Ja. En bedankt dat we even een klein stukje Japan midden in het groenveld mochten zien. Ja.